Ja, test. Ja. Wacht. Recht zetten, hè. Niet opgeven. Isa. Ja. Isa. Meer kracht uitoefenen. Ja. Er is juist geen wind, hè, zeg. Wacht, dat is karton, dat is hard. Die auto die gaat geen 5 meter vooruit, maar 5 millimeter. Die gaat zelfs achteruit. Ja, maar oei, ik sta in de weg nu. Ik kan niet volgen. Nee, het is toch gelukt, hè? Het is nog gelukt. Oké, prima. Oké, dat is gefilmd. Ja. Het is goed, het is goed.